Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 9 mei 2016. Dus het bulletin van maandag. Ik was helaas enorm laat thuis vandaag. En ik heb dus geprobeerd nog wat nieuwsberichten te maken, maar helaas is dat niet gelukt. Ik heb wel een andere tekst voorbereid, maar die is nog niet helemaal klaar om uit te zenden. Vandaag begin ik dus met deel 13 van de serie over antennes. Alle fouten en versprekingen blijven daar vanwege de beperkte tijd in zitten. Ja, als je het over versprekingen hebt, dan gebeurt het ook meteen. Hè? Verder ga ik verder met de Rain Report over de spionageradioapparatuur uit de Tweede Wereldoorlog. Die serie is in het Engels. Dat is de serie waar ik gisteren de eerste minuten van heb uitgezonden. Er is wel een SSTV-plaatje in PD50, geschikt voor smartphone, als het ook maar enigszins lukt, en een morseoefening. Deel 13 van de serie over antennes gaat opnieuw over de magnetische loop. Ik ga wat langer op dit antennetype door, omdat het een antenne is voor beperkte ruimte. Je kunt hem ook binnen het huis opstellen. En veel mensen hebben tegenwoordig natuurlijk minder mogelijkheden dan in het verleden haalbaar was om plaatsing van een antenne mogelijk te maken. Daarnaast is de magnetische loop een van de antennes, zo niet de belangrijkste, die iets doet aan het onderdrukken van de storing waar veel amateurs tegenwoordig door worden geplaagd. Dat laatste is iets waar ik deze serie over antennes nog meer op zal ingaan. Hoe kun je voorkomen dat je storing binnenkrijgt? Ik weet nog dat een paar jaar geleden hier een amateur op bezoek was. Misschien weet hij het zelf ook nog wel. Die meldde dat ik mijn korte golfantennes makkelijk zo zou kunnen ophangen of opstellen dat ik een sterker signaal zou hebben. Dat is inderdaad waar. Ik heb mijn draadantennes voor de korte golf echter zodanig opgehangen dat de hoeveelheid ruis die ik vanuit de huizen hier ontvang zo gering mogelijk is. Inmiddels werkt dat al niet meer. Het is niet meer effectief genoeg. De hoeveelheid storing is bij mij behalve op 50 en 70 megahertz zo groot geworden dat eigenlijk op alle banden dat ik er flink last van heb en dat me dat kort wiekt in mijn mogelijkheden. Ik wil zelf dus binnenkort ook nog iets gaan doen om die storingen weer kwijt te raken. Hoogstwaarschijnlijk zal dat in mijn geval een constructie zijn met een aparte antenne voor zenden en van ontvangen. Maar terug naar de loopantennes en dan met name die kleine magnetische loop. De kleine loopantennes worden vooral voor de lagere frequentiebanden gebruikt, ruwweg tot ongeveer 20 MHz. Maar je ziet ook nog wel dat ze voor de banden net daarboven nog worden gemaakt. In de vorige aflevering ging het vooral over de grote loop en bijvoorbeeld de mogelijkheden om zo'n antenne meer versterking te geven. Vandaag gaan we weer naar de kleine magnetische loop. Die antenne waarvan het richteffect 90 graden verschilt van de grote loop en de antenne die in staat is om die vervelende storingen uit de ontvangst weg te laten. Het verschil in 90 graden ten opzichte van een grote loop is opmerkelijk, maar wel begrijpelijk als je er wat verder op ingaat. Een kleine magnetische loop gedraagt zich eigenlijk gewoon als een gekoppelde spoel, zoals bij een transformator, waarbij het hoogfrequentveld dat je wilt ontvangen gezien kan worden als de primaire wikkeling van die transformator en de antenne gezien kan worden als de secundaire wikkeling. Dat de antenne in de richting waar een grote loop het meest gevoelig is een dip heeft zitten, laat zich ook gemakkelijk verklaren. Bij een grote loop staat er een staande golf op de antenne. Dat wil zeggen dat op de tegenoverliggende zijde van de antenne de stroom steeds in tegenfase is. Bij een magnetische loop is de stroom overal op de antenne ongeveer gelijk groot. Dat betekent dat signalen vanuit dezelfde richting als waar de grote loop juist het meest gevoelig is, bij de kleine loop uitdoven. Immers, de spanning in de antenne is in dat geval overal gelijk. En bij de twee antenneaansluitingen stijgt de spanning en daalt de spanning dus op hetzelfde moment. Daardoor kan er op dat moment tussen de beide antenneaansluitingen dus geen stroom lopen. You're listening to the Rain Report from www.therainreport.com. They would build a radio on a breadboard. We're all familiar with breadboarding radios. This one's pretty easy to see. So they got a little more clever and they started building them into suitcases. And then they got even more clever and they started building them into household items. An electric iron. If you unscrew these two wing nuts and take the cover off the iron, you see that inside the iron is a radio set. A telephone book with a radio set in it. A furniture leg that's been hollowed out to accept a radio receiver. The birdhouse that they built a radio receiver inside. And again, with the penalty of death, you practically had to glue birds on this house so it would look realistic so that nobody would take a peek inside. The phonograph that's been modified with its innards removed and a radio set built inside it. There are a number of museums, if you ever get over to Europe, in many countries, particularly in Denmark and in Norway and in France, where they have these
these radios on display. It's very impressive to see the ingenuity that people use to build these things. An oil can looks like motor oil, but it has a fairly sophisticated radio and a power supply built into it. Very neat stuff. This is probably the most well-hidden radio that has ever been discovered that they used. It was actually built into a plate put into your mouth, and it uses a very interesting physiological effect where if you impose an audio frequency into a person's mouth, they can actually hear the sound. You may not know that, and I don't advise you try it because some audio frequencies carry a fair amount of voltage, but if you look it up, you'll see that there's some fancy name for it, but you can actually impose an audio frequency in the mouth and receive information from it. Some people discover that when they have fillings put in their teeth that are of dissimilar metal, like a platinum filling and a gold filling put together. And when you bring your teeth together, it acts like a little diode detector. And people report being unable to sleep at night when they live near high-powered radio stations because they're hearing this constant music in their ears. Very interesting little phenomenon that was discovered and used during the war for this purpose. Most of the receivers were the Sweetheart radio receiver, and these things were cranked out by the thousands by the British, and they were provided to spies in all of the occupied countries. Very nicely built little tunable receiver, and the power supply earphones were used by the resistance fighters. They would simply string up a piece of wire someplace and hook up the Sweetheart radio and try to listen in to the broadcast from England, which would be giving them information about whether invasions were planned or what kind of information, what kind of specific spying information they needed during the war. Of course, the spies in Europe had to be able to get the information back to England and wasn't fast enough to send it by ship, and so they built radio stations, and the people who operated these radio stations were known by the nickname of pianists because they were playing the telegraph keys. And again, the penalty for doing this was unquestionably death. I mean, if you were caught transmitting a signal with any kind of radio, you were just shot. There was no question about it. So these people were very, very, very brave. A spy, codenamed Paulette, lived in France and transmitted information from France back to England using a spy radio built into a suitcase. She was a very, very important source of information. She came to Normandy before the invasion at age 23, a very extraordinarily brave person. She sent half-hour coded reports and then ran for her life, literally knowing that she would be found by direction finding within 1 to 1.5 hours. So it was a very, very scary process and very scary game that she was playing. And she deserves an incredible amount of credit for that kind of bravery. There were others, your typical installation with telegraph key, hidden spy radio, and a crank power supply. And in order to know the information to send, information had to be gotten to these pianists. And one of the ways to do that was to put it inside a rotten-looking loaf of bread. Another was to carry it inside your mouth so you could chew it and swallow it if it looked like you were about to be captured or questioned. This is a spy radio in a suitcase, and this woman is carrying it. One of the things I discovered when I finally bought one of these things is that thank you.
Daily Minutes zijn dagelijks om 1900 uur te beluisteren op PI2 NOS en 's ochtends om 10:30.